In deze vierde aflevering van de reeks Lekker Studeren, Where Science Meets Students, gaat het over voeding. Voeding is hot. Als ik zo om me heen kijk, houdt het heel veel mensen bezig. Ik spreek mensen die zijn overgestapt op een meer plant-based dieet om beter voor de planeet te zorgen. Anderen volgen een sapkuur of een speciaal dieet om af te vallen. Weer anderen schrappen suiker, gluten of andere voedingsstoffen van dieet omdat het slecht voor je zou zijn. En de berichten over voeding, de inzichten, die kunnen nogal eens wijzigen. Wat vandaag goed voor je is morgen weer hopeloos achterhaald. Maar hoe zit het nu echt? Word je bijvoorbeeld slimmer van het eten van groente en fruit? En wat doet voeding voor je cognitief functioneren en misschien je algehele welbevinden als mens? Deze vragen leggen we voor aan voedingswetenschapper Inge van der Werf. Zij beantwoordt een heel aantal vragen, met name gericht op studenten, dus ook je studieprestaties. En na afloop en ook tijdens de presentatie van Inge kun je via de Q&A je vragen instellen. Maar nu eerst de lezing van Inge, Food for Thought. Welkom Inge. Dankjewel. Ja, goedemiddag allemaal. Mijn naam is Inge van der Werf. Ik ben universitair docent bij de Open Universiteit in Heerlen en ik doe daar onderzoek naar onder andere voeding en de invloed op cognitie, studieprestaties en mentaal welbevinden. En daar vertel ik jullie vandaag graag iets over. Maar voordat ik begin met iets te vertellen over voeding en de relatie tot die drie concepten, wil ik eerst iets vertellen over breinontwikkeling. Want de meeste studenten die aan de universiteit studeren, die zijn zo rond de 18 tot 20 jaar. En veel mensen denken dat hun brein dan eigenlijk wel klaar is met ontwikkelen. Maar dat is niet zo. In dit filmpje zie je de ontwikkeling van het brein. En wat je daar ziet is hoe blauwer het is, blauwer-paarser, hoe meer uitontwikkeld het brein is. En wat je ziet is dat de ontwikkeling van het brein van achteren naar voren gaat. Achter in het brein zitten met name hele basale functies, zoals bijvoorbeeld ademhaling en slikken, die babytjes al moeten kunnen. Maar vooraan in het brein zitten meer hoger orde functies. En helemaal vooraan het brein heb je de prefrontale cortex. En de prefrontale cortex is het laatste hersengebied dat zich uitontwikkelt. En in die prefrontale cortex zitten met name de executieve functies. Dat zijn de hoge orde cognitieve functies. En die heb je nodig om doelgericht en aangepast gedrag te vertonen. Denk daarbij aan bijvoorbeeld een opdracht goed te kunnen plannen. Dus je weet, ik moet over 8 weken een werkstuk inleveren. Hoe ga ik dat dan goed organiseren, zodat ik niet nog de avond voor het inleveren tot 3 uur 's nachts achter mijn computer zit te typen. De executieve functies zijn heel erg gerelateerd aan studieprestaties. Dus hoe beter je executieve functies, hoe hoger je studieprestaties. Hier zie je nog wat beelden van hersenen. En wat je hier ziet is helemaal links, dus die paarse beelden. Dat zijn hersenen van 2 mensen die niet aan elkaar gerelateerd zijn. En wat ze hebben gedaan is, ze hebben die hersenscans over elkaar heen gelegd. En ze laten zien hoe verschillend de hersenen zijn. En hoe paarser of blauwer, hoe verschillender de hersens zijn. En je ziet dus van 2 mensen die niet aan elkaar gerelateerd zijn, zijn de hersenen helemaal verschillend. Bij het tweede plaatje zie je de hersenen van een een-eiige tweeling. Dus die hebben een gedeelte van hun DNA is hetzelfde, een gedeelte is verschillend. En je ziet dat er al veel meer gelijkenissen zijn in de hersenen, maar dat er ook wat verschillen zijn. Bij het laatste plaatje zie je een een-eiige tweeling. Een een-eiige tweeling heeft nagenoeg hetzelfde DNA. Maar toch zie je nog steeds paarse en blauwe vlekken. Dus er zijn nog steeds verschillen in de hersenen bij een-eiige tweelingen, ondanks het feit dat ze hetzelfde DNA hebben. Dat wil dus zeggen dat de omgeving invloed heeft op het rijpen van het brein. En welke omgevingsfactoren kunnen dan invloed hebben op het brein? Nou, dat kan voeding zijn, dat kan beweging zijn, slaap, stress, sociale contacten, drugsgebruik. Een heleboel factoren hebben invloed op je brein en daarmee weer invloed op cognitie, studieresultaten en mentaal welbevinden. Maar ik ga het natuurlijk hebben over de invloed van voeding op het brein. En ik ben eigenlijk wel benieuwd. Van welk voedingsmiddel denken jullie dat het invloed heeft op je brein? Een heleboel.
Ik zie wel een beetje een trend. Veel mensen zeggen vis, veel mensen zeggen alcohol. Op de vis ga ik nog terugkomen. Noten. Oh, dat is iemand die heel veel weet. Cafeïne, polyfenolen, suiker en alcohol. Nou, een heleboel van deze dingen ga ik op terugkomen. Als je de Mentimeter hebt openstaan, dan mag je hem even open laten staan, want er komt dadelijk nog een vraag. Maar dan ga ik nu verder met mijn verhaal. Want een heleboel van jullie wisten het al. Voeding heeft invloed op je brein. Maar hoe heeft voeding nou eigenlijk invloed op je brein? Het wordt een beetje een ingewikkeld verhaal, maar ik ga jullie er doorheen praten. Voeding heeft op een heleboel verschillende manieren invloed op je brein. Het heeft invloed op de compositie van je brein, dus de samenstelling van je brein, de structuur van je brein en de functie van het brein. Want die zijn allemaal afhankelijk van een passende hoeveelheid voedingsstoffen die je via je voeding binnenkrijgt. En voeding heeft invloed op ontzettend veel processen in het lichaam en de hersenen, die op hun beurt weer invloed hebben op cognitie, schoolprestatie en mentaal welbevinden. En hier zie je op het figuur een overzicht van een aantal biologische processen die gerelateerd zijn aan bijvoorbeeld mentaal welbevinden hier. Het zijn er een heleboel en ik ga er niet helemaal diep op in. Maar later in de presentatie ga ik voor elk van de uitkomstmaten, dus cognitie, studieprestatie en mentaal welbevinden, een aantal van deze biologische processen toelichten. Ik kan wel al een tipje van de sluier lichten en dat is dat over het algemeen deze processen positief beïnvloed lijken te worden door gezonde voedingspatronen zoals het mediterrane dieet met heel veel groente en fruit. Maar ook bijvoorbeeld de fytochemicaliën die net iemand noemde in de word cloud in de Mentimeter. En dat een westers voedingspatroon met veel vrije suikers en ongezonde vetten het juist negatief beïnvloedt. Wat volgens mij ook al een aantal mensen wisten in de Mentimeter. Voordat ik iets ga vertellen over de link tussen voeding en cognitie, schoolprestaties en mentaal welbevinden, even heel kort een uitleg van wat bedoel ik nou eigenlijk met cognitie, schoolprestaties en mentaal welbevinden. Om te beginnen, cognitie is een heel breed concept. Dat verwijst naar mentale processen die je bijvoorbeeld nodig hebt om je aandacht ergens bij te houden, om dingen te onthouden, voor inhibitie en voor planning. En zoals we er net al zagen, tegelijk met de ontwikkeling van het brein ontwikkelen die cognitieve functies zich. En de executieve functies, waar we het ook al over hebben gehad, die dus in de prefrontale cortex zitten, die zich het laatst ontwikkelen, die zijn heel belangrijk. En die executieve functies zijn dus nodig om bewust en doordacht gedrag te vertonen. En dat wil zeggen dat je niet alleen dingetjes op de automatische piloot doet, maar dat je je gedrag aanpast aan de omstandigheden. En er zijn 3 basis-executieve functies. Dat zijn inhibitie, dus dat wil zeggen dat je iets niet doet. Shifting, dat je kan switchen tussen 2 taken. En werkgeheugen, dat je dingen kan onthouden om die te gebruiken voor iets anders. En al die functies, die basis-executieve functies, zijn nodig voor de hogere orde functies zoals plannen, beslissingen nemen en problemen oplossen. Nou, als we het over schoolprestaties of studieprestaties hebben, dan wordt dat in de wetenschap meestal gezien als bijvoorbeeld een cijfer voor een bepaald vak, een gemiddelde cijfer over een aantal vakken heen, of een gestandaardiseerde test, zoals bijvoorbeeld in Nederland de CITO die in groep 8 wordt gemaakt. En dan hebben we nog mentaal welbevinden. En mentaal welbevinden is een heel breed concept dat gedefinieerd kan worden als een duurzame positieve psychische staat, waarbij je zowel positieve dingen ervaart als geen negatieve dingen ervaart. Dus geen stress en angst, maar wel juist je goed voelen. Mentale gezondheid daarentegen is juist de aan- of afwezigheid van mentale aandoeningen zoals ADHD, autisme spectrumstoornis of depressieve stoornissen. En als we kijken op het gebied van voeding, dan wordt het meeste onderzoek gedaan naar depressieve stoornissen. Dus ik zal in het verloop van mijn presentatie het met name over depressieve stoornissen hebben. Nou, nu terug naar voeding. Als we het over voeding hebben, dan lijkt dat alsof dat een heel specifiek concept is, voeding. Maar als je in de voedingswetenschap zit, dan weet je dat voeding weer uit een heleboel andere concepten bestaat. Je kan kijken naar voedingspatronen. Dus wat eet iemand gemiddeld over een aantal dagen of een aantal weken?
Je kunt naar macronutriënten kijken, dus eiwitten, vetten, koolhydraten, alcohol. Je kunt naar vitamine en mineralen kijken. Je kunt naar speciale diëten kijken, zoals het ketogeen dieet of een koolhydraatarm dieet. Er zijn een heleboel concepten waar je naar kan kijken. En als je dan in de literatuur gaat kijken, dan zie je ook dat er ontzettend veel onderzoeken worden gedaan naar allerlei verschillende voedingsaspecten en cognitie, mentaal welbevinden en schoolprestaties. Nou, dat is allemaal veel te veel voor een half uur. Daar kan je jaren onderzoek naar doen. Dus ik heb voor deze presentatie gekozen om 3 concepten uit te leggen. En dat zijn een gezond voedingspatroon, vis en ontbijtconsumptie. Maar voordat ik daar iets over ga vertellen, ben ik eigenlijk wel benieuwd. Heeft wat je eet eigenlijk invloed op jouw gemoed? Er staat cognitief gemoed, maar het moet zijn gemoed. Dus heb jij het idee dat wat jij eet invloed heeft op hoe je je voelt? Dan mag je ja of nee invullen in de Mentimeter. 20. Nou, in ieder geval de overgrote meerderheid heeft wel het idee dat wat ze eten invloed heeft op hun gemoed. 1 iemand niet. Dat kan ook. Nou, als we dus hebben over voedingspatronen, dan is dat de combinatie van voedingsmiddelen die iemand eet over een hele tijd heen. Dus over een aantal weken, maanden, jaren. En in de wetenschap, als je het over voedingspatronen hebt, dan wordt er vaak enerzijds gekeken naar het westers dieet. En het westers dieet is een dieet dat bestaat uit veel bewerkte producten, zoals hamburgers, koekjes, snacks. En anderzijds bestaat het uit weinig gezonde producten. Dus weinig fruit en groenten, weinig volkoren producten. En zo'n westers dieet, dat bevat heel veel simpele suikers, veel verzadigd vet, veel energie, veel zout en juist weinig vitamine en mineralen. En als je het over een gezond dieet hebt, dan wordt er vaak over het mediterraan dieet gesproken. En het mediterrane dieet is het dieet dat gegeten werd in de Mediterranee in ongeveer de jaren 50. Dus tegenwoordig wordt zelfs in Italië en Spanje nauwelijks nog een mediterraan dieet gegeten. Maar het mediterrane dieet bestaat uit veel groente en fruit, volkoren producten, een beetje zuivel, een beetje vlees, maar geen rood en geen bewerkt vlees, vis en een klein beetje alcohol. En dat dieet dat bevat een heleboel gezonde voedingsstoffen, zoals omega-3 vetzuren, polyfenolen, vitamine, mineralen. En het bevat weinig verzadigd vet en simpele suikers. Dus dat is een beetje het tegenovergestelde van het westerse dieet. En als je dan gaat kijken naar de literatuur, dan zie je dat in een heleboel onderzoeken een hogere dieetkwaliteit en een gezonder dieet geassocieerd wordt met betere aandacht, cognitie en executieve functies. Tegelijkertijd zie je dat de inname van bijvoorbeeld junkfood gerelateerd wordt aan slechtere executieve functies. En zelfs als je een heel hoog vet dieet eet, 5 dagen, dan leidt dat al tot slechtere aandacht en een slechtere informatieverwerkingssnelheid. Eenzelfde soort verbanden zien we als we kijken naar schoolprestaties. Een mediterraan dieet is gerelateerd aan hogere schoolprestaties bij adolescenten en studenten. En hier is een voorbeeld van zo'n onderzoek. En wat deze onderzoekers hebben gedaan, is ze hebben aan leerlingen een vragenlijst gegeven waarbij ze bepaalden in hoeverre de studenten zich aan het mediterrane dieet hielden. En je ziet in het zwart zijn mensen die zich heel slecht aan het mediterrane dieet hielden. In het grijs mensen die zich gemiddeld aan het mediterrane dieet hielden. En het wit mensen die zich heel goed aan het mediterrane dieet hielden. En vervolgens hebben ze op de scholen de cijfers van die studenten opgevraagd. En je kan zien, ze hebben gekeken naar rekenen, taal en de laatste kan ik niet lezen. Rekenen en taal in ieder geval. En wat ze dan zagen was dat de studenten die in de slechtste categorie scoorden, dus die zich heel slecht aan het mediterrane dieet hielden, dat die slechter scoorden op taalcijfers en wiskundecijfers dan de studenten die zich gemiddeld of goed aan het mediterrane dieet hielden. En ook als we kijken naar de relatie tussen schoolprestaties en een ongezond voedingspatroon, dan zien we dat een westers dieet geassocieerd is met lagere schoolprestaties. En de inname van junkfood ook gerelateerd is aan slechtere schoolprestaties. Maar hoe komt dat dan?
Wat zijn nou de mechanismen die daar aan ten grondslag liggen? Nou, om te beginnen, schoolprestaties en cognitie zijn heel erg aan elkaar gerelateerd. Dat heb ik jullie al verteld. Dus de mechanismen die daar aan ten grondslag liggen, zijn ook grotendeels hetzelfde. Nou, kan het mediterrane dieet via een aantal verschillende mechanismen invloed hebben op het brein. En daarmee dus cognitie en schoolprestaties. En ik ga er 2 uitlichten. De eerste is dat in het mediterrane dieet zijn er een heleboel nutriënten, vitamine en fytonutriënten, die een antioxidatieve werking hebben. En die daarmee de schade die door oxidatieve stress veroorzaakt wordt in het brein, kunnen voorkomen of repareren. Dat zit zo. Als je leeft, dan ontstaat er oxidatieve stress in je lichaam. En dat kan komen door bijvoorbeeld luchtvervuiling, dat kan komen door de consumptie van alcohol, dat kan komen door stress. Dat maakt niet uit. Er zijn een heleboel redenen waardoor er oxidatieve stress ontstaat. En oxidatieve stress, dat wil zeggen dat er in je lichaam, in je hersenen, vrije radicalen ontstaan. En die vrije radicalen die kunnen schade veroorzaken in je hersenen. En een vrije radicaal is een molecuul met een elektron te weinig. En wat die antioxidanten doen, die hebben een elektron extra die ze kunnen doneren aan zo'n vrije radicaal. En daarmee kunnen ze de schade of voorkomen, of ze kunnen de schade repareren. En die antioxidanten, dat zijn bijvoorbeeld vitamine en mineralen en fytonutriënten die in dat mediterrane dieet zitten. Dus nutriënten die in dat groente en fruit en die volkorenproducten zitten. Een ander mechanisme via welk het mediterrane dieet de hersenen kan beïnvloeden, is via de vloeibaarheid van de celmembraan. In je hersenen heb je natuurlijk allemaal cellen en die cellen, daaromheen zit een celmembraan. En dat celmembraan, dat bestaat uit vetzuren. Als er meervoudig onverzadigde vetzuren in de celmembraan worden ingebouwd, dan beïnvloedt dat de flexibiliteit van het celmembraan. En dat heeft invloed op hoe makkelijk stoffen de cel in en uit kunnen. En het verbetert daarmee het functioneren van neurotransmitters en daarmee heeft het weer invloed op cognitie. Maar een heleboel van de studies die ik heb genoemd net, die relatie lieten zien tussen enerzijds een gezond dieet en anderzijds schoolprestaties of cognitie, dat zijn met name observationele studies. Dus dat wil zeggen, ik geef mensen een vragenlijst en ik vraag wat eet je? En ik vraag bijvoorbeeld de schoolcijfers op of ik neem een cognitieve test af. En associatie is geen effect. Er is bijvoorbeeld een hele duidelijke associatie tussen het aantal films waarin Nicolas Cage voorkomt en het aantal mensen dat verdrinkt. Maar dat wil nog niet zeggen dat Nicolas Cage ervoor zorgt dat mensen in zwembaden verdrinken. Het is namelijk zo dat mensen die gezonder eten bijvoorbeeld ook vaak ander gezond gedrag laten zien. Bijvoorbeeld mensen die gezond eten, die sporten vaak ook meer, die drinken vaak ook minder alcohol. Dus het zou ook kunnen zijn dat de relatie verklaart. Dus dat het sporten is dat de invloed heeft. Verder is het zo dat mensen die gezond eten vaak een hogere sociaal-economische status hebben. En dat kan ook weer de relatie verklaren. Dus dat mensen die een hogere sociaal-economische status hebben, ook vaak hogere cognitieve prestaties hebben. Als we het dan hebben over mentaal welbevinden en een gezond voedingspatroon, dan is het duidelijk dat een gezond voedingspatroon geassocieerd is met minder voorkomen van depressieve stoornissen en depressieve klachten. En ook in populaties van mensen die een depressie hebben, kan het helpen bij het verminderen van de depressieve klachten. Dat geldt zowel voor een gezond voedingspatroon, dus zo'n mediterraanachtig voedingspatroon, als groente- en fruitconsumptie. Dat is ook gerelateerd aan een lager risico op depressie. Of er ook een link is tussen een ongezond voedingspatroon en mentaal welbevinden en depressieve stoornissen, dat is nog niet duidelijk. Maar daar is ook veel minder onderzoek naar gedaan. Ik heb het natuurlijk net gehad over de mechanismen van hoe een gezond dieet cognitie en schoolprestaties kan beïnvloeden. En de relatie tussen een gezond voedingspatroon en depressieve stoornissen of mentaal welbevinden, er zijn nu ook een heleboel mechanismen die die relatie kunnen verklaren.
En ik wil er weer graag 2 uitpikken. En de eerste is ontstekingen. Depressies en andere mentale aandoeningen die worden geassocieerd door chronische laaggradige ontsteking. Gezonde voedingspatronen worden juist geassocieerd met lagere niveaus van ontstekingsmarkers. En bijvoorbeeld het volgen van het mediterrane dieet verbetert de hoeveelheid ontstekingsmarkers in het bloed in interventiestudies. Dus dat wil zeggen dat de hoeveelheid ontstekingen in het bloed omlaag gaat. Een van de belangrijkste mechanismen van hoe gezonde voeding gerelateerd is aan depressieve stoornissen is dus door het verminderen van chronische ontstekingen. Terwijl voor ongezonde voeding juist het omgekeerde wordt gehypothetiseerd. Een ander mechanisme dat de relatie zou kunnen verklaren is de microbiota in de darmen. Oftewel de bacteriën in de darmen. En die microbiota die zijn betrokken bij een heleboel verschillende neurobiologische processen die ook betrokken zijn bij mentale gezondheid. Zoals bijvoorbeeld het functioneren van het immuunsysteem en de productie van serotonine. En als ze dus depressieve mensen en gezonde mensen, of ik moet zeggen mensen zonder depressie, vergelijken, dus ze bekijken de microbiota van mensen met een depressie en mensen zonder een depressie, dan zien ze dat de mensen met een depressie minder microbiota hebben, dus minder bacteriën in de darmen hebben en minder verschillende soorten bacteriën dan mensen zonder depressie. En er zijn zelfs onderzoeken waarbij ze microben uit de darmen van depressieve mensen hebben gehaald. Dus ze hebben de bacteriën uit de darmen van depressieve mensen gehaald. En die hebben ze in de darmen van muizen geïmplanteerd. En wat je dan ziet is dat die muizen depressief gedrag gaan laten zien. Dus mogelijk loopt de relatie tussen voedingspatronen en depressie via de invloed die voeding heeft op het darmmicrobioom. Maar dit is een gebied dat nog heel erg in ontwikkeling is. Dus die relatie is nog zeker niet gebeiteld in steen. En als we het hebben over de relatie tussen voeding en mentale gezondheid of voeding en depressieve stoornissen, dan is het ook belangrijk om mee te nemen dat er mogelijkerwijs een bidirectionele relatie is. Dat zit namelijk zo. Mensen met obesitas hebben ongeveer 55% meer kans om depressie te ontwikkelen dan mensen met een gezond gewicht. En mensen met een depressie hebben 58% meer kans om obesitas te ontwikkelen. Dus er is een hele duidelijke wisselwerking tussen die 2 dingen. En de vraag is dan ook een beetje, wat is het kip en wat is het ei? En hoe komt dat dan? Hoe komt dat dan? Nou, mensen die depressieve gevoelens hebben, die zich slecht voelen, die zijn vaak geneigd om comfortfood te gaan eten om hun negatieve gevoelens te verlichten. En comfortfood is toch vaak eten dat niet heel erg gezond is. En dat kan je dus op de korte termijn de negatieve gevoelens helpen weg te nemen. Maar op de lange termijn kan het dus leiden tot overgewicht, wat weer leidt tot een verhoogd risico op depressieve gevoelens. En een ongezond dieet, hebben we het net ook al over gehad, kan ook weer allemaal processen in werking stellen die ook weer je kans op depressie verhogen. Dus er is een hele duidelijke interactie tussen die 2 dingen. Nou, dan wil ik het nu gaan hebben over ontbijten. En om te beginnen met cognitie en ontbijt. Er zijn een heleboel onderzoeken die zijn gedaan naar de relatie tussen ontbijteten en cognitie. En wat dan meestal wordt gedaan is dat één groep wordt ontbijt gegeven, 1 groep krijgt geen ontbijt. En na een x-aantal uur gaan de mensen dan cognitieve testen uitvoeren. En wat we dan zien is dat ontbijt eten meestal met een klein positief effect op cognitie. Dat daar meestal een klein positief effect op cognitie is te zien. Dus mensen die ontbijt eten scoren hoger op de cognitieve testen dan de mensen die hebben moeten vasten. En als je dan gaat kijken naar het type ontbijt, dan zie je vaak dat een laag glycemisch index ontbijt leidt tot betere aandacht dan een hoog glycemisch ontbijt. En een glycemische index heeft daarmee te maken met hoe snel de koolhydraten in je lichaam worden opgenomen. Dus een lage glycemische index wil zeggen dat de koolhydraten in het ontbijt langzaam in je lichaam worden opgenomen en dat je glucosespiegel langzaam stijgt over een langere periode. En een voorbeeld van een laag glycemisch index ontbijt is bijvoorbeeld havermout. Daar zitten complexe koolhydraten in
En daar heeft je lichaam een tijdje voor nodig om die af te breken en om de energie daaruit te halen. Terwijl een hoog glycemisch index ontbijt, bijvoorbeeld van die suikerige ontbijtgranen zoals Coco Pops of dat soort ontbijtgranen, waar veel suiker in zit, daar hoeft je lichaam niet heel veel moeite voor te doen om die af te breken. Dus je hebt dan een hele erg snelle piek in je suiker, in je glucosespiegel, maar die gaat ook weer heel snel omlaag. En hier zie je een voorbeeld van een onderzoek waarbij ze dus gekeken hebben naar wat is het effect van havermout, ready to eat cereal, dat is in dit geval Coco Pops, of geen ontbijt. En wat ze toen zagen is dat met name meisjes die havermout aten beter presteerden op verschillende testen dan de kinderen die dus Coco Pops aten of niks aten. En voor jongens was dat effect iets stabieler. En de onderzoekers beschreven zelf dat ze niet zo goed wisten waarom er nou een verschil was tussen jongens en meisjes in hun onderzoek. Maar ze zeiden van misschien kunnen meisjes wat slechter tegen honger dan jongens. Hun woorden. Als we dan kijken naar de relatie tussen ontbijt en schoolprestatie, dan zien we ook weer dat er een klein positief effect is. En met name voor wiskunde werd een positief effect gevonden. En ook als je gaat kijken naar ontbijtconsumptie en je kijkt meer naar de frequentie, dus hoe vaak eet iemand ontbijt, en de kwaliteit, dus wederom eet iemand havermout of eet iemand een energy bar of suikerige ontbijtgranen, dan zie je ook weer dat mensen die vaker ontbijt eten en ontbijt eten van hogere kwaliteit, dat geassocieerd is met betere schoolprestaties. Nou, en hoe werkt dat dan? Je brein gebruikt ongeveer 20% van de totale energie die je op een dag eet. Tegelijkertijd heeft kan je brein alleen maar glucose gebruiken als energiebron en is er nauwelijks energieopslag in je brein. Dus je hebt eigenlijk een continue toevoer van die glucose nodig om je brein goed te laten functioneren. Dus je kan je voorstellen, als jij na nacht heb je 8 uur niet gegeten en dan is een beetje de toevoer van de glucose op. Dus als je dan gaat ontbijten, heb je weer die toevoer van glucose en kan je brein beter presteren. Maar het is ook zo dat als je bijvoorbeeld kijkt naar de compositie, dus de samenstelling van het ontbijt, dat bijvoorbeeld koolhydraten invloed heeft op de neurotransmitters in je brein en ook de hormonen in je lichaam, die op die manier weer invloed kunnen hebben op cognitie en schoolprestaties. Maar veel van het onderzoek wordt uitgevoerd bij jonge kinderen. En het is zo dat hoe jonger het kind, dan zijn de hersenen nog heel erg in ontwikkeling. Dus dat brein heeft meer energie nodig dan die 20%. Bij kinderen kan het brein wel tot 60% van de dagelijkse energie gebruiken. Dus het zou zo kunnen zijn dat een effect van ontbijt op cognitie wel bij jonge kinderen aanwezig is, maar niet bij volwassenen. Verder is het zo dat het onduidelijk is van, heeft misschien je ontbijtgewoonte invloed? Stel je voor, jij eet nooit ontbijt. Misschien heeft dan ontbijt eten wel helemaal geen invloed meer op je cognitie. Terwijl als jij altijd ontbijt en dan opeens niet ontbijt, dan heeft het misschien wel invloed. En dat is ook iets wat ze in die onderzoeken met name lieten zien. Dus namelijk dat als je ontbijt eet, verbetert je cognitie niet. Maar als je niet ontbijt, dan verslechtert je cognitie. Als we het dan hebben over mentaal welbevinden en het ontbijt, dan zijn er onderzoeken die laten zien dat het overslaan van het ontbijt leidt tot een meer kans op depressie, op stress, maar ook psychological distress. Dus dat is een beetje je niet lekker in je vel voelen. En wat ze ook zagen in onderzoeken is dat adolescenten die hun ontbijt overslaan significant meer angst hebben dan diegenen die dat niet doen. En het precieze mechanisme tussen ontbijtconsumptie en mentaal welbevinden, dat is niet helemaal duidelijk. Maar er wordt gedacht dat dat misschien samenhangt met overgewicht. Want we hebben al eerder gezien dat overgewicht verhoogt je risico op onder andere depressie. En het is ook zo dat mensen die niet ontbijten vaker overgewicht hebben dan mensen die wel ontbijten. Een andere theorie is dat de samenstelling van het ontbijt
invloed heeft op je mentaal welbevinden. Dat hebben we het ook al over gehad. Dat bijvoorbeeld die koolhydraten in het ontbijt invloed hebben op de neurotransmitters en de hormonen in je lichaam. Dus dat het op die manier invloed kan hebben op je mentaal welbevinden. Dan wil ik graag iets gaan vertellen over omega-3 vetzuren. Omega-3 vetzuren zijn vetzuren die met name in vette vis als haring, makreel en zalm voorkomen. En als je gaat kijken naar vetten, dan heb je verzadigde vetten, waarvan de meeste mensen wel weten dat die niet zo gezond zijn. Je hebt onverzadigde vetten, die gezond zijn. En die onverzadigde vetten, die kun je weer opsplitsen in meervoudig onverzadigd en enkelvoudig onverzadigd. Omega-3 vetzuren zijn meervoudig onverzadigde vetten. En op het plaatje kan je zien dat er een heleboel omega-3 vetzuren zijn. Je begint daarboven bij ALA. En die vetzuren die kunnen in elkaar omgezet worden totdat je helemaal onderaan bij DHA, docosahexaenoic acid, uitkomt. En als we het hebben over omega-3 vetzuren en de relatie met cognitie en mentaal welbevinden, dan wordt er met name gekeken naar die onderste de onderste 3 vetzuren. Dus DHA, docosahexaenoic acid, en EPA. Die vetzuren die kun je alleen uit vette vis halen. Het is zo dat er een heel klein beetje omzetting plaatsvindt van ALA helemaal naar DHA en EPA. Maar dat is maar ongeveer 1 tot 5%. Dus ik had ook al begrepen dat er mensen waren die vragen hadden gesteld van ja, als ik nou vegan ben en ik eet geen vis, mis ik dan nutriënten? Ja, dan mis je dus die DHA en die EPA. Want die kunnen mensen nauwelijks zelf maken, terwijl ze wel heel erg belangrijk zijn voor je brein. Er zijn een heleboel studies die hebben gekeken. Hij switcht niet over. Wacht, zo. Ja. Er zijn een heleboel studies die hebben gekeken naar de invloed van omega-3 vetzuren op cognitie. En dan zie je dat in de meeste studies er effecten worden gevonden op onder andere het geheugen en het werkgeheugen, maar ook probleemoplossen. Maar die effecten zie je pas als je een dosering hebt van meer dan 450 milligram EPA en DHA per dag. En 450 milligram EPA plus DHA, dat vertaalt zich ongeveer naar 2 keer per week vette vis eten. Ook als we kijken naar schoolprestaties, dan zijn er meerdere onderzoeken die hebben gekeken naar de relatie tussen visconsumptie en schoolprestaties. En meestal vinden ze dan dat mensen die meer vis eten, hogere schoolprestaties hebben. Hier is bijvoorbeeld een voorbeeld van het onderzoek waarbij ze Nederlandse middelbare scholieren hebben gevraagd van hoe vaak eet je nou eigenlijk vis per week? En vervolgens hebben ze hier een vocabulaire test gedaan. En dan zie je dat bij die 2 keer per week, dus dat is de derde kolom, dat die leerlingen het hoogst scoorden op de vocabulaire test. Dat was ook zo als ze keken naar schoolprestaties. Dus dan zagen ze dat die naarmate leerlingen meer vis aten, nam dat toe. Maar als mensen dan meer dan 2 keer per week vis aten, dan nam het weer af. En de onderzoekers die beschrijven dat ze niet zo goed weten waarom er geen effect meer is als mensen meer dan 2 keer per week vis eten. Maar het lijkt er dus op dat als je 2 keer per week vis eet, dat dat een mooie richtlijn is. En hoe komt dat nou dat omega-3 vetzuren invloed hebben op de hersenen? En dan kom ik terug op een mechanisme waar ik het eigenlijk ook al een stukje eerder over heb gehad. En dat is dat de celmembranen opgebouwd worden uit vetzuren. En dat zie je hier. Je ziet die bolletjes met die streepjes. Dat is een grafische weergave van een celmembraan. En een bolletje met een streepje is een vetzuur. Dus je ziet dat een celmembraan bestaat uit 2 vetzuren die tegen elkaar aan liggen. Daarboven zie je verzadigde vetten. En dan zie je dus dat celmembraan helemaal recht en heel compact is. Op het moment dat er onverzadigde vetzuren, zoals die omega-3 vetzuren, ingebouwd worden, dan zie je dat die een soort van kronkeltje in hun staart hebben. En dat er
dat het celmembraan dus meer flexibel wordt. En die flexibiliteit van het celmembraan, hebben we het ook al over gehad, dat maakt dat stoffen makkelijker de cel in en uit kunnen. En dat heeft weer invloed op bijvoorbeeld neurotransmitters. Een ander ding dat heel belangrijk is voor omega-3 vetzuren, is dat ze de zenuwcellen kunnen helpen uitgroeien. Dus om een zenuwcel uit te laten groeien, moet zijn celwand groter maken. En daarbij zijn die omega-3 vetzuren ook weer nodig. Daarnaast hebben de omega-3 vetzuren invloed op de neurotransmitters en zijn ze bijvoorbeeld ook ontstekingsremmend. Als we kijken naar de link tussen omega-3 vetzuren en mentaal welbevinden, dan is er heel veel onderzoek. En het merendeel van het onderzoek dat kijkt naar omega-3 vetzuren en depressie bij mensen die een depressie hebben, laat zien dat als mensen een depressie hebben en je geeft ze omega-3 vetzuren, dat dat positief is. Dus dat ze dan minder depressieve klachten ervaren. Maar als we kijken naar een normale populatie, dus gezonde mensen die geen depressie hebben, en we geven ze omega-3 vetzuren, dan leidt dat niet tot een kleinere kans op het krijgen van een depressie. En het mechanisme van hoe omega-3 vetzuren dan kunnen helpen bij mensen met een depressie, dat is weer waar ik het al over heb gehad. Bij een depressie ontstaan er ontstekingen, is die laaggradige ontsteking. En omega-3 vetzuren zijn ontstekingsremmend. Dus zo is het idee dat omega-3 vetzuren kunnen helpen bij mensen met een depressie. Maar ook weer die link met de neurotransmitters. Bij mensen met een depressie zijn daar tekorten en verstoringen in. En die omega-3 vetzuren hebben daar weer invloed op. Maar wat kan jij nou eigenlijk doen? Want ik heb nu een heel verhaal verteld over allerlei associaties tussen voeding en cognitie en studieprestaties en mentaal welbevinden. En nu zit je je misschien thuis af te vragen van, help, wat moet ik nu eten? Nou, ik denk dat als je simpelweg gezond probeert te eten, dus volgens het mediterrane dieet, en probeert om het westerse dieet, dus de ongezonde dingen, de Marsen, de Snickers, de McDonald's, die te vermijden, dat je dan al een heel eind in de goede richting bent. Het is ook altijd goed om te ontbijten, zeker als je daarna je hersenen goed moet gebruiken. En een visje op zijn tijd is ook een heel goed idee om dat brein gezond te proberen te houden. De referenties naar de figuren. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor jullie aandacht. En jij bedankt voor je presentatie, ja. Inge. Dan gaan wij nu over naar de Q&A. En we hebben voorafgaand aan deze lezing hebben we al een heel aantal vragen binnengekregen. Maar ik zag dat er net ook via de Q&A, de chatfunctie, een aantal vragen zijn binnengekomen. En die haakte even aan ook bij jouw verhaal over die visolie, die supplementen. En ik kan me voorstellen dat het ook interessant is, omdat een toenemend aantal studenten ook plant-based dieet volgt. Dus de eerste vraag die daarover ging was, jij zei eigenlijk alleen uit vis kun je deze dingen halen, deze specifieke vetzuren. En nu wordt de vraag gesteld, hoe zit het dan met algenolie-supplementen? Die bevatten EPA en DHA, want dat komt uit algen, heb ik begrepen. Ja, kun je dat uitleggen? Klopt, dat kan ik uitleggen. Ja, dat is iemand die heel erg goed op de hoogte komt. Het klopt inderdaad dat de DHA en EPA komt in de vis terecht, omdat de vissen de algen eten. Nou eten de meeste mensen geen algen, dus daarom zeggen we van die EPA en die DHA komt alleen voor een vis. Maar als je dus vegan bent en je wil wel graag die EPA en die DHA binnenkrijgen, dan is het een heel goed idee om inderdaad die vegan capsules te nemen. En dat is dan gebaseerd op algen. Oké, dus dan zit je safe met een vegan dieet. Zeker. En er wordt ook een vraag gesteld over die vis. In vis zitten vaak ook zware metalen. Klopt. Dat is dus toch ook schadelijk. Dus hoe safe zit je als je vis eet? Ja, klopt. Nou, er is ook echt wel onderzoek gedaan. Laat me eerst beginnen met te zeggen dat in vis zit vaak kwik, inderdaad. En er wordt een heleboel onderzoek gedaan naar zijn de positieve effecten van omega-3 vetzuren nu groter dan de negatieve effecten van bijvoorbeeld kwik.
En uit onderzoek lijkt te komen dat inderdaad die positieve effecten van omega-3 vetzuren groter zijn dan de negatieve effecten van bijvoorbeeld kwik. Maar als je zegt van nou, ik voel me daar niet prettig bij, dan kan je er altijd voor kiezen om een gezuiverd visoliesupplement of algensupplement te nemen. Dan weet je in ieder geval zeker dat dat er niet in zit. Ja, die gaat over het mediterrane dieet. Dus jij hebt het mediterrane dieet heb je eigenlijk genoemd als een voorbeeld van ja, als je dat dieet hanteert, met name zoals het in de jaren 50 werd toegepast, dat is het gezonde dieet. En waarom heb je niet de huidige schijf van 5 gekozen? Nou, zeg maar in de wetenschap wordt met name onderzoek gedaan naar het mediterrane dieet. Ook omdat er natuurlijk vanuit de theorie en vanuit de biochemische processen heel veel aanwijzingen zijn dat mediterrane dieet veel voedingsstoffen bevat die gerelateerd zijn aan een gezond brein. Hè? Dat is dat plaatje wat ik ook had laten zien met al die processen. De schijf van 5 is ook helemaal prima. Alleen in de wetenschappelijke literatuur wordt er gewoon redelijk weinig onderzoek gedaan naar de schijf van 5. Omdat dat specifiek voor Nederland zo is. Maar als jij 100% volgens de schijf van 5 eet, dan heb je ook een prima dieet voor je brein. Yes, dankjewel. Dan pik ik even een vraag op, want je hebt het ook over het ontbijt gehad. Het belang van het ontbijt voor ook je prestaties. Dus als je een cognitieve prestatie moet leveren, dan kan het op basis van wat we weten van kinderen in elk geval, draagt het eraan bij. Nu is er natuurlijk een trend ook waarbij de tijdsduur tussen het moment dat je eet wordt vergroot. En dan heb ik het over het intermittent fasting. Ja. Ik ga je zo ook nog even vragen om dat even kort uit te leggen voor degene die niet weten wat het is. Wat vind jij daarvan? Met jouw kennis van ontbijt en... Nou, intermittent fasting houdt in dat je bijvoorbeeld 8 uur per dag eet en de andere 16 uur niet. Dus bijvoorbeeld je eet alleen maar tussen 12 uur 's middags en 8 uur 's avonds en de rest van de tijd niet. En er zijn theorieën dat met name positief zou kunnen zijn om af te vallen. Al is het wetenschappelijke bewijs daarvoor nog heel erg dun. Wat betreft de cognitieve prestaties. Ik ben zelf gisteren nog even de literatuur ingedoken van in hoeverre is daar al onderzoek naar. Daar is weinig onderzoek naar. Er is wel wat onderzoek dat bijvoorbeeld kijkt naar mensen die de Ramadan voeren. Ik weet niet hoe je dat zegt, die de Ramadan doen. Want dat is eigenlijk ook een vorm van vasten. En dan zien sommige studies dat positieve effecten hebben. En andere mensen zeggen dat het geen effect heeft. Dus dat vasten geen effect heeft op de cognitie. Ik denk dat het belangrijk is om het zelf te ervaren. Als jij je heel fijn voelt bij intermittent fasting en je hebt niet het idee dat je daar niet helder van bent, dat je brein niet goed werkt, helemaal prima. Dan zou ik intermittent fasting doen. Maar voel je vooral niet verplicht om dat te doen, want vanuit de wetenschap nogmaals is er weinig bewijs dat dat heel erg positief is. Ja, dus nog te weinig onderzoek naar gedaan om daar concrete uitspraken over te doen. Kun je wel iets zeggen over of het verschil maakt om vlak voor een prestatie te eten? Dus, en dan hebben we denk ik met name over cognitieve prestatie. Is het slim om vlak daarvoor dan te eten of juist ruimer daarvoor? Ja, dat is een moeilijke vraag, want het ligt er natuurlijk ook heel erg aan wat je eet. Er zijn bijvoorbeeld onderzoeken die laten zien dat als jij heel erg koolhydraatrijk eet, dat je daarna vaak dat mensen zich daarna moe voelen. En dat is natuurlijk iets wat je niet wil. En misschien herkennen mensen dat ook wel met Kerstmis, dat je dan flink hebt zitten eten en dat je daarna echt denkt, ik wil alleen nog maar op de bank liggen en een suffe cabaretier kijken. Dus dat is heel moeilijk om te zeggen of je echt of daar een heel duidelijk effect van is. Was dat een antwoord op je vraag? Ik ben hem even kwijt. Gedeeltelijk. Want je hebt natuurlijk belang van het ontbijt benoemd bij kinderen. Als je havermout eet, dan is dat koolhydraatrijk. Klopt. Ja. Ik hoor ook veel mensen, dat heeft een beetje met het Nederlandse, dus niet zo mediterrane dieet te maken, die spreken over een after-lunch-tip. Dus gesteld, je neemt een lunch met veel vezels en je gaat een broodje eten of wat dan ook, een volkoren broodje. En je moet daarna een tentamen maken. Ja. En je zit in je after-lunch-tip. Dat het best problematisch kan zijn. Ja, goede vraag.
Ik weet het eigenlijk niet. Ik denk dat je dat dan vooral zelf even moet ervaren hoe dat bij jou werkt. Volgens mij is er vanuit de wetenschap vrij weinig over bekend. Oké, dus het kan een interessante zijn, maar dan is de aanrader hier, als je een tentamen hebt en je ervaart regelmatig een after lunch dip, dat je in die week daar voorafgaand even moet gaan experimenteren wat je moet gaan eten. Ja. Misschien mediterrane dieet proberen. Maakt het ritme en routine in voeding, maakt dat nog heel veel verschil in prestaties? Dus of je met regelmatig op vaste momenten eet of dat wat willekeuriger is? Dat vind ik het is een hele moeilijke vraag. Dat zou ik niet weten. Ik weet wel dat er onderzoek naar wordt gedaan bij mensen met psychische aandoeningen. Dat het voor hen goed is om inderdaad een eetritme te hebben. Maar of dat voor cognitieve prestaties invloed heeft, dat weet ik niet. Oké. Nou, dan pak ik hem meteen daarop, want er is ook nog een vraag over gekomen, die wat meer over mentale welbevinden gaat. Mm-hmm. En die vraag luidt, kan het zijn dat er een omgekeerde relatie is tussen angstige studenten en ontbijten? Dus dat angstige studenten minder vaak ontbijten. Dus weer een beetje een kip-eiver vraag. Ja, dat zou zeker zo kunnen zijn. Ja, dat je... Ja, maar of daar dan wetenschappelijk onderzoek naar is, dat durf ik niet zo te zeggen. Als ik het zo hoor, ook wat er in de onderzoek naar voren komt, is dat er heel veel sprake is van een correlatie. Ja. Maar dat een causaal verband, dat heel lastig aan te wijzen. Geldt dat voor de meeste studies? Ja, want dat is ook wat ik besprak en waarom ik ook bijvoorbeeld dat voorbeeld had van Nicolas Cage en de mensen die in het zwembad vallen en overlijden. Het klopt, er wordt veel associatief onderzoek gedaan. Dus vragenlijsten en kijken in hoeverre dingen correleren. Ja. Maar wat we weten in elk geval met betrekking tot ontbijt en die omega-3 en die vetzuren, daar is een causaal verband. Dat zijn inderdaad interventiestudies. Ja. Even kijken, dan kijk ik naar de vragen die eerder zijn binnengekomen. Je hebt het natuurlijk gehad over het belang van die omega-3, die vis of visolie. Mm-hmm. En nu vraagt een student, hoe zou visolie kunnen helpen bij ADHD? Ik hoor daar veel over, maar ik weet nooit wat hiervan waar is. Klopt. Daar wordt ook heel veel onderzoek naar gedaan. En het lijkt erop dat inderdaad omega-3 vetzuren zouden kunnen helpen. Natuurlijk is dat iets wat je altijd met je arts moet overleggen als je ADHD hebt en je wil daaraan beginnen. Maar er zijn wel meerdere onderzoeken die een positief effect laten zien van omega-3 vetzuren op ADHD-symptomen. En op ADHD-symptomen, is dat dan met name op die executieve functies of de cognitieve? Nee, dat is dan echt op ADHD-klachten. Dus als je gaat kijken naar ADHD, dan hebben die mensen vaak natuurlijk last van inattention. Ik weet niet hoe het inattention, ik weet niet hoe het in het Nederlands heet, een irritability. Yeah. En je ziet dan wel in die studies dat met omega-3 vetzuren dat iets afneemt. Okay. Maar dat is wederom nog niet dat is nog niet conclusive. Nee, precies. Dus dat is nog wel iets waar nog veel onderzoek naar wordt gedaan. En überhaupt wordt er veel onderzoek gedaan naar de invloed van omega-3 vetzuren en allerlei mentale aandoeningen. Ook bijvoorbeeld angststoornis en ook bijvoorbeeld autisme spectrumstoornis. Dus daar wordt heel veel onderzoek naar gedaan. Maar er zijn weinig conclusies te trekken. Ja. Dus interessant om de trends of dit soort onderzoeken te volgen. Zeker. Als je daar vragen over hebt. Ja. Is omega-3 uit algen net zo gezond als omega-3 uit vis? In principe als er gewoon DHA en EPA in zit, is het hetzelfde. Oké, dus die zit misschien zelfs nog dichter bij de grondstof. Ja, ik weet niet of je dat zo kan zeggen. Ik ben geen expert in algen. Ik zou gewoon vooral, als je algenolie koopt, gewoon op de achterkant van een potje kijken en kijken hoeveel DHA en EPA erin zit. En kijken of dat ongeveer 400 tot 500 milligram per dag is. Oké, dus dan heeft dat die 400 tot 500 per dag ook te maken met het maximum? Nee. Dat is die 400 tot 500 milligram per dag is wat ik in mijn review had gevonden. Dat
als je meer dan 400 tot 500 milligram per dag neemt, dan is de kans groter dat het invloed heeft op je executieve functie en cognitie. Maar bijvoorbeeld, er wordt ook heel veel onderzoek gedaan naar omega-3 vetzuren en hartaandoeningen. En daar gaan ze soms wel tot 2-3 gram per dag. Dus dat is bijna het 10-voudige. Maar als je dus ongeveer 400 tot 500 milligram is voor een gezond persoon genoeg. Ja, om het mogelijk positieve effect daarvan te ondervinden. Ja. Even kijken. Over suiker is natuurlijk ook van alles te doen. Dus ik ben een beetje voorzichtig met het stellen van deze vraag. Ja. Maar je had het natuurlijk ook over het ontbijt, glucose en die spiegels die goed moeten zijn. De vraag is, hoe belangrijk is glucose voor het brein? Dat is eigenlijk vraag 1. En 2, maakt het dan nog uit waar die suikers vandaan komen? Nou ja, dat is wat ik natuurlijk daar straks vertelde. Van je brein kan alleen glucose als brandstof gebruiken. Dus in die zin is glucose heel erg belangrijk voor je brein. Maar je lichaam kan die in principe uit alles maken. Daarbij natuurlijk wel de kanttekening waar we het over hebben gehad bij het gezonde ontbijt. Van het is beter om een ontbijt met complexe koolhydraten te nemen, omdat je dan die langzamere afgifte hebt van glucose, waardoor je glucosespiegel minder snel stijgt, dan als je iets pakt met simpele koolhydraten. Dus ja, simpele koolhydraten is dan zeg maar tafelsuiker. Want dan schiet het sneller omhoog en weer omlaag. Dus dan heb je veel korter energie dan als je die complexe koolhydraten neemt. Dus het maakt uit. Suiker is geen suiker, maar beter om de langzame suikers te nemen om optimaal te kunnen profiteren van het effect. Ja. Is er voedsel, je hebt het ook over angst gehad natuurlijk, ook even over stresslevels. Is er voedsel dat specifiek helpt tegen stress? Dat durf ik je niet te zeggen. Dat is niet mijn expertise. En als ik het zo hoor en terugblik op jouw lezing, is veel mensen als ze gaan stress eten en het zoeken in comfortfood, dan is dat op de langere termijn, werkt dat alleen maar weer stressverhogend. Ja. Of in elk geval mentaal welbevindend verlagend. Ja, nee, klopt. Als je kunt beter iets gezonds eten, ja. Even zien. Die hebben vragen ook over het vegan eten. In de studentenpopulatie, maar ik denk ook als ik het hoor van collega's, is er een groeiende interesse in een vegan eetpatroon. Dus plant-based. Kun je wat vertellen? Het is een vrij brede vraag. De vraag luidt hier over de relatie tussen plantaardig voedsel en het brein. Kun je daar iets over zeggen? En als het lastig is, heb ik een specifiekere vraag voor je. Nou, in feite, op zich laat ik het zo zeggen. Plant-based is heel multi-interpretabel. Want je kunt ook plant-based zijn en iedere dag bij de vegan junkfood bar gaan eten. Dus plant-based wil niet per definitie zeggen gezond. Dus het is niet per definitie gezond voor je brein. Maar als je dus plant-based eet, en je eet vooral veel groente en fruit en volkorenproducten, dan kan het best gezond zijn voor je brein. Want je zag ook bijvoorbeeld dat de consumptie van groente en fruit geassocieerd is met een lager risico op depressieve stoornissen. Dus het ligt er maar net aan hoe jij plant-based invult. En zeker nu je tegenwoordig, als je in de supermarkt loopt, zie je heel veel plantaardige alternatieven. Maar die zijn vaak helemaal niet zo gezond. Want? Nou ja, als je bijvoorbeeld, of je nou vegan van die Danone kwark eet, of niet vegan Danone kwark, en allebei zit heel veel suiker. Ja. Dus het is ook wel een soort van marketing trucje soms, dat mensen toch het idee hebben van iets plant-based is per definitie gezonder, terwijl dat niet zo is. Dus daarbij altijd even de ingrediënten checken. Zeker. En wat ik me in dat verlengde afvraag is,
als je overstapt op een vegan dieet, net werd al die algeolie genoemd als alternatief voor vis, omdat vis en die omega-3 vetzuren die dat bevat, dat belangrijk is in je dieet. Zijn er nou nog andere voedingsstoffen die je misloopt als je overstapt op een vegan dieet, die wel belangrijk zijn voor je prestaties? Nou, wat je zeker mist als je vegan eet is vitamine B12. Ik weet niet in hoeverre dat aan cognitie gelinkt of mentaal welbevinden gelinkt kan worden. Maar in ieder geval vegans moeten B12 nemen. Omdat je dat gewoon anders niet binnenkrijgt. En voor de rest kan je gewoon prima presteren op een plant-based dieet. En moet je, omdat heel veel plant-based producten die bevatten toegevoegde vitamine B12, is dat voldoende? Of moet je als je vegan eet ook altijd nog een supplement nemen om aan je B12 te komen? Dat weet ik niet. Okay. Ik ben zelf niet plant-based, dus ik weet het niet. Nee, dus dat is een goede misschien om te checken. In elk geval die B12. Ik zie inmiddels dat er nog een heel aantal vragen zijn binnengekomen via de chat. Die zijn, even kijken, ook weer even wat specifiek over die omega, die vetzuren. Is omega 6 beter, slechter of even goed als omega 3? Er wordt een vraag gesteld over een verschil ertussen. Ja. Wat is het verschil? En kun je er iets zeggen over de kwaliteit ervan? Ja, over het algemeen is het zo dat omega-3 vetzuren ontstekingsremmend zijn, terwijl omega-6 vetzuren juist ontstekingsbevorderend zijn. Dus in die zin zijn omega-3 vetzuren beter dan omega-6 vetzuren. Wat daarbij ook nog belangrijk is, maar dan gaan we echt heel erg de diepte in, is de ratio tussen die twee. Zeg maar, toen wij als Neandertalers evolueerden, toen was de ratio tussen die twee vetzuren ongeveer 2 staat tot 1. Dus 2 omega-6 tot 1 omega-3. En tegenwoordig zit het ongeveer op 16 staat tot 1. Dus 16 omega-6 en 1 omega-3. Dus het is het is belangrijk om die ratio omlaag te krijgen. En dus dat bereik je door meer omega-3 vetzuren te eten. En de meeste mensen in Nederland eten gewoon vrij weinig vis. En vrij weinig producten waar omega-3 vetzuren in zitten. Ja. Kijk, een duidelijk antwoord op deze vraag. En daarmee is meteen de volgende vraag beantwoord. Want iemand vroeg ook, moet je ook niet veel minder omega-6 eten? Ja. Ja, inderdaad. En meer omega-3 dus. Ja. Even zien. Dit is een vraag nog over koffie. Oh. Is er onderzoek naar of is er al bewijs voor de relatie tussen cafeïne en angstige gevoelens? Oh, als je nou ging vragen koffie en aandacht, dan wist ik dat. Maar koffie en angst, dat weet ik niet. Nee, volgens mij is dat ook heel persoonlijk. Dat voor sommige mensen het inderdaad heel veel invloed heeft. En voor anderen minder. Ik weet dat er onderzoek is, maar ik kan het je niet vertellen. Dus en wat kun je zeggen over koffie en aandacht? Nou, koffie is wel aandachtverbeterend en prestatieverbeterend. Maar daar is dan wel weer de kanttekening dat met name geldt voor mensen die altijd cafeïne gebruiken. Want? Dus het is vooral zo dat als je gewend bent aan cafeïne, dan heb je het ook echt nodig. In die zin is het verslavend om je prestatie op orde te houden. Oké, dus als je continu wilt presteren en je bent een cafeïnegebruiker, dan is het slim om dan niet opeens geen koffie te gaan drinken als je een tentamen moet maken. Nee, inderdaad. Ik zie hier nog iemand die noemt het woord brain food. En daar is ook van alles over te doen. Misschien niet over de trend, maar de vraag hier gaat over: wat is het beste brain food die de hersenen moeten het meest voeden? Dus kun je een paar producten noemen waarvan je zegt, die zijn sowieso goed voor je prestatie? Je hebt die omega-3 heb je genoemd. Nou ja, ik denk niet, buiten de omega-3, ik denk niet dat je kan zeggen dat 1 voedingsmiddel gezond is of goed is voor je brein. Dat is net als dat je niet van 1 voedingsmiddel afvalt. Dat is niet 1 voedingsmiddel dat goed is voor je brein. Elk voedingsmiddel bevat andere nutriënten en je lichaam heeft al die nutriënten nodig om ook weer al die biochemische processen
goed te laten verlopen. Dus ik val een beetje in herhaling, maar ik zou zeggen van als je gewoon gezond eet, dan eet je ook gezond voor je brein. Dus ja. De balans moet goed zijn. Ja. En cafeïne wordt natuurlijk genoemd als een van de meest effectieve. Ook om de stimuleren. aandacht te hebben. Ja. Is er naast cafeïne, stel je voor jou niet zo van koffie. Ja. Is er daarnaast nog iets als je een snelle boost nodig hebt? Als je gewoon iets met suiker. Ja. Ja. Voor de energie en om die spiegel omhoog te brengen. Ja. Ja. Maar dat is dan wel gewoon iets kortsturends. Ja. Ja. Ik pak nog even twee vragen eruit. Is er eten dat je hersenen vertraagt? Dus als je heel erg je lichaam wordt moe, want die moet dat gaan verteren. Kan het ook maken dat je daardoor dus suffiger wordt? Ja, dat is waar we het over hadden van heel hoog koolhydraatrijk kan voor sommige mensen versuffend werken. Ja. Maar dat is ook wat ik zei van als je heel veel eet, kan het ook een beetje versuffend werken. Dus het kan hem zitten in hoe gevoelig je bent voor een bepaalde samenstelling ergens van. Of de hoeveelheid die je eet, waardoor je suf wordt en de hersenen vertragen. Maar ook nog even over het vegan dieet. Ja. Krijg je als vegan wel voldoende eiwitten binnen? Dat ligt eraan. Je kan op een vegan dieet genoeg eiwitten binnenkrijgen. Want eiwitten zitten in heel veel producten. Je kunt soja eten, je kunt tempeh eten, je kunt noten eten, erwten. Zelfs in brood zitten eiwitten. Dus zeker kan je op een vegan dieet genoeg eiwitten binnenkrijgen. Maar moet je daar echt veel van nemen om te zorgen dat je aan voldoende komt? Dat ligt aan een heleboel dingen. Dat ligt enerzijds wat is je eiwitbehoefte. En wat je eiwitbehoefte is, ligt aan ben je man, ben je vrouw, hoe lang ben je, hoe zwaar ben je. Maar ook bijvoorbeeld als je krachtsporter bent, heb je meer eiwitten nodig dan iemand die de hele dag op een stoel zit. Dat ligt eraan. Het kan en er zijn ook vegan topatleten, dus het kan prima. Ja, wat me opvalt bij de hele discussie ook over eten. Het hangt van heel veel dingen af. Dus er is geen gouden waarheid. Als je het zo doet, zit je sowieso goed. Het kan per persoon ook nog weer verschillen hoe goed je erbij voelt. Ja. Dus met mate, voldoende en bewuste keuzes erin maken is belangrijk. Mm-hmm. Veel vragen zijn er geweest. Ik kan me ook voorstellen dat er nog veel vragen blijven hangen. We hebben in elk geval een selectie daarvan geprobeerd te beantwoorden. En Inge, ik wil jij ontzettend bedanken voor je interessante lezing, waarin ik een heel aantal nieuwe dingen heb gehoord en je een doeltreffende selectie hebt gemaakt voor studenten.